korfbalclub. Ja. Want vandaag had ik er ook nog gezwommen. Ook nog? Gelijk na het zwemmen ging ik hier naartoe. Jeetje, je hebt een drukke dag. De Kangoeclub is vanuit CSL bewegings voor kinderen, alvast voor de korfbal. CSL, dat is de Dat korfbalclub. is een korfbalvereniging, ja, klopt. Ze zijn nog wel heel iets. Ja, ze zijn heel klein, maar dat kunnen ze allemaal prima. Het is hartstikke leuk om te zien dat die kinderen zich zo ontwikkelen in de loop van de tijd. En dat het is gewoon goed voor ze. En ik heb mijn eerste diploma. Ook al. Goed man. En dan nou nog even lekker rennen. Ja, nog meer rennen. Vies het leuk? Ja, Wat is er leuk aan? dat ik de bal erin ging gooien. En wat is er zo leuk aan korfbal? Omdat je in de goal kunt scoren. En doe jij dat veel scoren? Nou, ik vind het leuk dat je allemaal dingen kunt doen. Ja. En korfbal, is dat ik leuk? Dat weet ik niet. Bist ik Sabagoen? Ja, vroeger altijd toen, hoe oud waren wij? 4, 5? Toen gingen we ook altijd heen en we zijn ook met z'n allen korfbalfamilie. Dus ja, dus dat blijft leuk, altijd een beetje bij elkaar zien. En hier even trainen geven, dat doet me altijd wel iets goed. En hij zat wel een beetje in de macht, de band? Ja, soms sommige kinderen doen niet mee, dus dan probeer je ze een beetje te overtuigen. Maar meestal doen ze wel mee als je het leuk zegt of zo, dus dan ja, dan lukt het wel. Woe! Goed zo, goed nog. Ik was gewoon meegeven wat jij vroeger ook had gedaan. En dit was altijd het leukste. Ik keek altijd uit naar zaterdag als klein kind en elke week weer. Dus dat wil ik ze ook wel meegeven om elke week hier gewoon te zijn. En wat is nog zo leuk aan korfbal? Ja, ten eerste is het teamsport, dat blijft altijd wel leuk. En ja, je bent met meisjes en jongens. Dat maakt de band met meiden ook wel beter, want dan praat je sneller met meisjes. En ja, je bent met je vrienden, met hem, dus zit ik en nog met een paar andere matties. Ja, dan train je de hele week en dan op zaterdag een wedstrijd. Dus ja, dat blijft wel het mooiste eigenlijk wat er is. Paul doet er haast 10, hè? Ja, Vies het leuk? ja. En wat is er zo leuk? Ik kan afspringen. Wat zei ze? Afspringen. Oh, het springen. Ja. Maar de bal gooien? Ja. En maar je kleed. Dat vies ik wel leuk, hè?